Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht: geen ruimte voor discussie met politie. Wie heeft dat gezegd? De minister van Justitie, Shalten Hato. Het gaat over de actie die nu wordt ingesteld tijdens de carnavalsperiode. Actua robes, sintier umbes. Dus als u zich niet aan de regels houdt, merkt u dat gelijk. De minister benadrukt dat carnavalsperiode hij verantwoordelijk is voor de veiligheid en openbare orde. In samenwerking met het Openbaar Ministerie, de politie, de Koninklijke Marechaussee en de VKC is er een zero-tolerance beleid voor deze carnavalsperiode afgekondigd. Net als in voorgaande jaren. Dat betekent dat de politie instructies heeft om streng op te treden tegen diegenen die zich niet aan de regels houden. De politie staat niet open voor commentaar of discussies, dus als de politie zegt doorlopen, dan moet je doorlopen. Anders dan kan er een arrestatie plaatsvinden of een boete opgelegd worden. PNP betreurt arrestatiekandidaat. Dat is natuurlijk een bericht van de nationale partij, Partido Nacional del Pueblo, PNP. Die hebben gereageerd op de arrestatie van een kandidaat op de lijst, nummer 14. Die is opgepakt wegens, zoals de politie heeft aangegeven, ontucht. De partij wil zich niet in die strafrechtelijke situatie mengen en zegt dat alles aan de politie moet worden overgelaten. Maar we zullen het in de gaten houden en we zullen blijven werken met vastberadenheid en toewijding voor de belangen van het volk. En zij zullen hun verplichtingen nakomen. Voor de rest onthoudt de PNP zich van commentaar. Cendrik S. heeft een verklaring afgegeven. Dat gaat over de Curaçaose man die in Nederland wordt verdacht van het plegen van 3 moorden. Zijn advocaat Marco Bos heeft tegen RTL Boulevard gezegd dat er verklaringen zijn gegeven. In eerste instantie wilde S. helemaal niet praten. De inhoud van de verklaringen zal mogelijk tijdens de eerste pro forma zitting aan bod komen. En de eerste voorbereidende zitting zal waarschijnlijk op 4 april plaatsvinden. De 24-jarige man, geboren op Curaçao, maar opgegroeid in Nederland, zou in december en januari 3 mannen om het leven hebben gebracht. Het is een klopjacht die uiteindelijk heeft geleid tot zijn arrestatie. En heel veel mensen vragen zich af waarom hij die moorden heeft gepleegd, wat hem bezielde. Grote recycleactie tijdens carnaval. Carnaval is gezelligheid en het is een belangrijk deel van onze cultuur, maar er wordt soms ook allemaal troep op straat gegooid. En daarom hebben Green and Clean Curaçao Foundation en Curaçao Limpi een oproep gedaan aan de bevolking van Curaçao om het afval dat ze gebruiken tijdens carnaval te recyclen. En dat betekent onder meer dat er afval wordt ingezameld. Er zal vuilniszakken worden uitgereikt, speciale recyclezakken. Geen vuilniszakken, speciale recyclezakken. Dat gebeurt op 22 en 27 februari en op 1 maart bij het GB Smitplein. Dat is de voormalige Sint Martinus Mavo. Daar kunnen mensen die zakken, die recyclezakken afhalen. En dan plastic flessen en aluminium blikjes inzamelen. En dat weer inleveren tegen geld. En op die manier wordt er gerecycled van het afval dat wordt gebruikt. Of het afval dat verschijnt tijdens carnaval. Verstandig omgaan met de economische groei. Dat heeft de voorzitter van de Kamer van Koophandel, Curaçao, Raoul Beer, gezegd tijdens de jaarlijkse toespraak van de organisatie. De Curaçaose economie groeit, benadrukt de Beer, maar we kunnen niet over de economie van Curaçao praten zonder eerst naar het wereldwijde landschap te kijken. Hij benadrukte dat de Verenigde Staten een tijdperk van marktprotectie ingaan met handelsbarrières die onze industrieën kunnen beïnvloeden. En als de regering Trump doorgaat met bijvoorbeeld het verhogen van tarieven, zullen Caribische economieën de schok voelen. Ondanks al deze uitdagingen blijven er kansen, maar we moeten verstandig omgaan met de economische groei. Niet denken dat we er al zijn, maar ook kijken wat de internationale ontwikkelingen zijn. Renovatie van steigers bij vissershaven van Piscadera. Die is gestart en eerst was er nog een inspectie door de minister-president Pik Pisas. Het was er slecht aan toe, de steigers van de vissershaven. Daarom wordt er nu gestart aan de renovatie. En 2 van de 3 steigers zijn al gerenoveerd. Dat ziet u op de beelden. En het is belangrijk omdat de steigers bij de vissershaven van Piscadera van groot belang zijn voor vissers en daarmee voor de gemeenschap van Curaçao.
Opnieuw is het een zaak dat er onderhoud regelmatig moet worden gepleegd. Dat is ook de bedoeling. Maar zoals het er nu uitziet, wordt de vissershaven mooi opgeknapt en komt er ook een komt er meer aandacht voor de vissers, zo moet ik het zeggen. Ik zeg het een beetje krom, maar er komt meer aandacht voor de vissers. Ook komt er een dok waar ze hun reparaties aan hun boten kunnen uitvoeren en een kantoor van de AVB. Dan Trabaupa Curaçao, die heeft haar sede geopend in Palo Blanco, te midden van alle carnavalsdrukte. Het is een organische sede, het is een organisch partijgebouw. Dat betekent dat het gebruikt kan worden, hergebruikt kan worden. De benadruk voor landbouw wordt ook bij de introductie van de sede benadrukt. Trabaupa Curaçao kwam bij de inleveren van de kandidatenlijsten ook met een geit om de belang van de landbouw en veeteelt op Curaçao te benadrukken. En dat doen ze ook met deze bijzondere sede bij Palo Blanco. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We hadden het net al over de strenge regels die op Curaçao gelden tijdens de carnavalsperiode. Het Korps Politie Caribisch Nederland heeft bekendgemaakt dat ze op Bonaire cameratoezicht gaan inzetten tijdens carnaval. Dat gebeurde vorig jaar ook. Dit jaar gaat men ermee verder. 16 camera's op strategische plaatsen, zowel in Rincon als in Playa. Het doel is het bewaken van de openbare orde en het verbeteren van de veiligheid van de bezoekers. De beelden blijven maximaal 4 weken bewaard. Daarna worden ze vernietigd, tenzij op dat moment er een idee is dat er een zaak zich heeft afgespeeld die door de camera is gefilmd en die men dan wil proberen op te lossen met behulp van de camera's. Dan naar Aruba, daar zijn 10 mensen gearresteerd wegens het plaatsen van haatberichten op Facebook. Het ging allemaal om de moord, of ja, het doodschieten van de 19-jarige Arubaan Aiden Lanoy. Dat gebeurde op 9 februari. Daar was heel veel commotie over op Aruba. Veel mensen noemen het moord. De politie zegt dat er waarschuwingsschoten zijn afgeleverd. Wat er zich precies heeft afgespeeld, dat moet nog duidelijk worden. Maar de mensen die boos waren, hebben bedreigende posts op Facebook geplaatst. 10 daarvan zijn gearresteerd. 4 zaten tot gisteren nog vast, omdat de politie dat niet tolereert. En dan weer even naar Curaçao. Ja, u heeft het misschien al gehoord, maar de benzine wordt een beetje duurder. Diesel wordt een ietsje goedkoper. Het gaat maar om kleine veranderingen. Een liter benzine stijgt met iets meer dan 3 cent. En een liter diesel wordt 2 cent goedkoper. Het elektriciteitstarief gaat omlaag. En het watertarief blijft praktisch hetzelfde. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want Amerika heeft migranten uit Guantanamo naar Venezuela gestuurd. De Verenigde Staten hebben gisteren 177 migranten van de militaire basis in Guantanamo op Cuba gedeporteerd naar hun thuisland Venezuela. En dit is volgens internationale persbureaus het nieuwste teken van samenwerking tussen 2 regeringen die heel lang vijandig ten opzichte van elkaar stonden.
Zowel functionarissen in Washington als in Caracas bevestigden de komst van het vliegtuig. De 177 mensen werden afgeleverd in Honduras en daar werden ze opgehaald door de Venezolaanse regering. En daar werden ze ontvangen door de Venezolaanse minister van Binnenlandse Zaken, Diosdado Cabello. Die ontving de volledig mannelijke groep gedeporteerden op de luchthaven en verwelkomde hen met de woorden: welkom in het vaderland. En de zorgvuldig gecoördineerde operatie zou enkele weken geleden nog onmogelijk hebben geleken. Toen beschuldigde Amerika president Nicolás Maduro ervan de verkiezingen te hebben gestolen. Was er een hele slechte communicatie tussen de landen. Maar sinds Donald Trump is ingestalleerd op het Witte Huis, is er meer samenwerking. En dat is ook op het gebied van immigratie, een prioriteit van Amerika natuurlijk. Maar er wordt samengewerkt en dat is goed nieuws. Wij gaan Extrajournaal sluiten. Dit was het nieuws, dat wilde ik u zeggen. We zijn er binnenkort snel weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.